Hi, hi. Dankjewel dat je kijkt naar een nieuwe aflevering van Enterprise Me TV. Deze week zie je hoe ik mijn festival look voor 2015 maak. Uiteraard met gradient lips. Als je niet weet wat gradient lips zijn, check dan het artikel over Zuid-Koreaanse beauty trends die ik voor Beauty Gloss heb geschreven. Maar, wacht. Time out. Voordat ik begin, wil ik je iets vragen. Ik wil heel graag de 10.000 abonnees voor mijn verjaardag op 12 mei aantikken. In de video van vorige week vind je de uitgebreide uitleg, maar even in het kort. Het is gewoon een cadeautje wat mij erg blij maakt en jij kan me daarbij helpen. Ik vraag je simpelweg om mijn kanaal of een bepaalde video die je nuttig vindt te delen met bijvoorbeeld vriendinnen, zussen, collega's, nichten, whatever. En als je dit al hebt gedaan, you rock! Dankjewel! Geen idee of het gaat lukken, maar ik kan het altijd vragen. Please. Help me dus door mijn kanaal of een video die je leuk vindt te delen. En dan lukt het misschien om toch die 10.000 voor 12 mei aan te tikken. Oké, we gaan dan eindelijk beginnen. Ik begin met het fatsoeneren van mijn slaapkoppie met de Misha BB Cream. OMG, yes! Alle geruchten over deze BB Cream zijn waar. Hij is zo goed. Als je hem online kan kopen, doe het dan zeker. Van de Chinezen heb ik geleerd om crème niet over je gezicht heen te wrijven, maar echt erin te drukken. En dat doe ik vervolgens ook met mijn concealer. Ik heb zelf vrij donkere ingevallen ogen, vandaar dat ik de concealer helemaal rondom mijn ogen aanbreng. Wederom door te deppen. Ook verberg ik de rode plekjes in mijn gezicht en wat acne-littekentjes met de concealer. Dit is de Collection 2000 Concealer en deze heb ik in Londen gekocht. Je kan natuurlijk elke BB Cream of concealer gebruiken die je fijn vindt. De BB Cream en de concealer poeder ik af met de Essence Mattifying Compact Powder. Een beetje blusher en ik leef weer. Ik gebruik hier de Clinique Precious Posey 110 Blusher. De blusher blend ik uiteraard ook even met een grote fluffy kwast. Ik doe niks boeiends met mijn ogen, alleen een eyeliner die ik rondom aanbreng. Ik heb van mezelf vrij bitchy ogen. Dat betekent dat ik in neutrale stand al heel snel vuil kan kijken. Door de eyeliner rondom mijn ogen aan te brengen, maak ik mijn blik wat liever. Waardoor mensen niet constant denken dat ik iets tegen ze heb of ultra chagrijnig ben. Mocht je me trouwens ooit op straat tegenkomen en denken dat ik chagrijnig kijk, dan weet je dat het gewoon door mijn ogen komt. Niks aan de hand. Van binnen ben ik gewoon een blije panda. Ik maak mijn standaard look af met een beetje oogpotlood en natuurlijk mascara. Ook vul ik mijn wenkbrauwen in. Oké, even een tip als je wat jonger bent en zeer volle wenkbrauwen hebt. Niet epileren. Ik heb dit dus te veel gedaan en heb nu gaten in mijn wenkbrauwen, terwijl ze vroeger vet mooi vol waren. Het wenkbrauwfeestje is compleet met de wenkbrauwgel van de HEMA. Dan gaat nu het echte feest beginnen. Mijn favoriete gradient lips voor een festival is de combo rood-roze of roos-oranje. Ik maak nu de roze-rode versie. Je hebt echt een droge, matte lipstick nodig, zoals bijvoorbeeld Relentlessly Red van MAC, en een lippotlood in ongeveer dezelfde kleur. Hiermee maak je een basis waardoor je straks maar minimaal moet bijwerken. Waarschuwing trouwens tussendoor, je gaat sowieso minimaal elke keer nadat je gegeten of gedronken hebt bij moeten werken. Als je dit niks vindt, dan moet je geen gradient lips maken. Ik begin met een laagje van mijn favoriete Nivea lipbalsem, omdat matte lipstick je lippen uitdroogt. Daardoor blijft hij ook lang zitten, maar er zijn grenzen. Heel droge lippen zijn ook niet mooi. Over de lipbalsem breng ik alleen op het buitenste randje van de lippen de lippotlood aan. Deze lijn mag vrij dik. Ik heb trouwens een dubbele liplijn en een ongelijke bovenlip, dus ik teken mijn lippen altijd wat bij à la Kylie Jenner. Over de lippotlood breng je de lipstick aan. Met een kwastje werk je preciezer, maar hey, hashtag forever lazy, zo gaat het ook prima. Nu heb je een leeg randje aan de binnenkant van je lip. Deze vul je op met een hele felle roze lipstick. Ik gebruik hiervoor een lippigment uit Zuid-Korea. Maar Show Orchid van MAC zou ook prima kunnen. Dit kan gewoon met je vingers en hiermee blend je ook meteen. Nu mag je dus de rest van de dag niet met je lipjes over elkaar heen wrijven. Je snapt waarschijnlijk zelf ook wel dat dat allemaal te veel blendt als je dat doet en de gradient compleet verloren gaat. De festival look is uiteraard niet af zonder wild haar. Ik ben zelf weer helemaal gek op wafeltjes met een valse opgeschoren zijkant. Hiervoor heb ik mijn haar al de avond van tevoren ingevlochten in twee delen. De dag van het festival maak je haar gewoon los aan één kant en de andere kant kan je ingevlocht laten. Of, zoals ik het doe, helemaal losmaken en dan met een speldje vastzetten. Ik hoop dat je al helemaal in de festival mood bent door deze video. Vergeet please niet mijn video's te delen als je dat nog niet hebt gedaan. En abonneer je, want daar help je me ook sowieso al mee om die 10.000 abonnees te bereiken. Dankjewel voor het kijken en tot volgende week!